Aan iedere kant deel ik aan de voorkant een klein strookje af. De strookjes verdeel ik in drieën en de bovenste plukken pak ik nu vast. Die gaan samen in een elastiekje. Pak een nieuw plukje, die gaat over het staartje heen en dan haal je de punt door de lus. Dan gaat die onder de staart door en haal je ook weer de punt door de lus. Pak twee nieuwe plukken, plus de puntjes en samen gaan ze in een elastiekje. Als laatste gaat alles samen in één elastiekje. Aan de rechterkant heb ik wat grove knopen gemaakt en aan de linkerkant wat kleinere knopen. Kijk gewoon wat je zelf leuk vindt. Bedankt voor het kijken. En veel plezier ermee!